Ja. We hebben een verhit debat erop zitten hier op Habbo. Samen met Essie Noord, ja. Voorzitter van Dwars, de GroenLinks jongerenorganisatie. Nou, het was een verhit debat. Wat viel je op aan het debat? Wat waren de grote punten die langskwamen? Nou, voor mij was het sowieso allemaal heel nieuw dat dit virtueel kan. Dat wist ik nog niet. Wat mij heel erg opviel was dat mensen heel erg geïnteresseerd waren in onderwijs. Mm-hmm. En in de Europese Unie. En wat er met Griekenland moet. En sommige mensen vinden dat Griekenland helemaal weg moet. En anderen vinden juist dat we ze meer moeten gaan helpen. Dus dat waren de twee punten die mij heel erg opvielen. En wat me ook opviel, en daar was ik heel blij om, was dat veel tieners zich afvroegen hoe ze politiek actief kunnen worden. Okay. En dat vind ik altijd goed om te horen, want ik denk dat het heel belangrijk is dat jongeren politiek actief zijn. Je hebt allerlei tips gegeven over hoe jongeren zelf actief kunnen worden om de wereld een beetje beter te maken. Ja, precies. Of bij politieke jongerenorganisatie aansluiten, bij de gemeente langs gaan om te kijken, bij maatschappelijke organisaties of inderdaad op Habbo debatteren. Dat blijkt ook goed te werken. Wat me ook nog heel erg opviel in het debat is, er waren heel veel verschillende meningen. Er stonden heel veel Habbo's in het rode vak, maar ook heel veel in het groene vak. Het was heel duidelijk en heel erg... Ja, verschillende discussies die plaatsvonden. Heel rijk debat eigenlijk. Ja, nou ik ben er blij om te zien dat mensen gewoon duidelijk stelling durven te nemen en een mening durven te uiten. Want dat is het begin van elk goed debat en van politiek. En ik vind het mooi dat dat tegenwoordig gewoon allemaal op internet kan. En dat de jongeren elkaar ook opzoeken om dat debat aan te gaan. En dat is ook precies wat jij probeert te doen met de jongerenorganisatie. Allerlei jongeren actief te krijgen. Ja, nou ja, bij onze jongerenorganisatie proberen we zoveel mogelijk jongeren allemaal hetzelfde te laten vinden. Maar er zijn natuurlijk heel veel andere jongerenorganisaties en daar zijn we het dan weer niet mee eens. Dus dan kan je eigenlijk zeggen dat je ook een rood en een groen vak hebt. En daar zijn we dagelijks mee bezig. Om te kijken van, nou, met wie zijn we het wel eens, met wie niet. Op welke manier kunnen we zoveel mogelijk invloed uitoefenen. En dat maakt politiek heel leuk. Nou, en zo blijven we doordebatteren. Fantastisch jullie meededen en tot de volgende keer.